Een groot pad van de Waarden zie je een skoft zonder stroom. Er wie een steuring bij het verdeelstation van Kootstertille. Daardoor waren zo'n 18.000 huishoudens getroffen. Nou, het voelde mij, want we waren voor. Dus we kwamen thuis en het had een kwartier geworden en toen ging de stroom weer op. Een beetje denken om de koelkast en de vriezer natuurlijk. Hè? Dat wil je als eerste weer aan. We waren dus daar maar een fietsdag van de morgen. En toen? En toen kwamen we als pauze tussenin, tussen de fietstocht in. En dan komen we dus naar de Leien en daar waren de stroom er dus ook al. Dus toen adviseerden ze de mensen ook om. Ze konden niks die aanbieden. Nou, toen ben ik dus thuis gekomen en toen weer thuis de stroom er ook al. Heb je er een prutte hinder van ervaren of valt het wel daar? Ik had er geen hinder van ervaren. Nee, dat voelt best. Gewoon lekker boeten, zwembadje op de tuin. Net het drok een maatje. Vanwege de stroomsteuring sleerden winkels in Burgum en Surhusterveen kwaad dwarren. We hier van de morgen wie het al een keer ging het flikker in. En een uur later toen ging de stroom in één keer hier de hal uit. En zo hebben we dus uiteindelijk met de bedrijfsleider hebben we de hele winkel ontroemen. Iedereen naar boeten de karren in steen litten. En maar na een oorloeren had hij al uit de uitlijn. En op een gegeven moment ging de lucht weer om en komen we naar boeten. En toen kon iedereen de winkel weer in en toen is ze weer hier gegaan. Om jouw trein heen hier de meeste dorpen Weststroom. Hoe de steuring correct ontstaan is nog net duidelijk.